straten van het havenstadje Akko wordt feest gevierd. Er is een bruiloft op komst. Begeleid door een dansende menigte en het indringende geluid van de tabla haalt de bruidegom, gezeten op een wit paard, zijn bruid op. Een eeuwenoude Arabische traditie die hier nog voortleeft. De havenplaats Akko in West-Galilea is een van de oudste steden in Israël en kent een grote verscheidenheid aan bevolkingsgroepen. Joden, christenen, moslims, druzen, Baha'i. Akko is een fascinerend historisch erfgoed, een zeldzame mix van Oost en West. De overblijfselen van de verschillende culturen maken Akko tot een van de interessante steden van de antieke wereld. Akko is about 5,000 years old. Since the time of Pharaoh, everybody was here. The Greek, the Roman, everybody is, because Akko was very important. It was an interest from the sea and on the way from Africa to Europe and Asia. So basically, about more than 4,000 years people were always living in Akko, and now we are in a section that was digged. It's about 5% of the Crusade city that we succeed to dig. It took us more than 30 years, and there is basically a complete city underground. The one that's underneath is from the Crusade time. The one that is higher, upper is from the Ottomanic time. De muren van de stad, de vestingen en burchten, de synagogen, kerken en moskeeën vertellen de geschiedenis van de vele heersers die Akko kende. Indrukwekkend zijn de tuinen van de Baha'i-gemeenschap aan de rand van de stad. Hier bevindt zich de graftombe van de Baha'u'llah, de Perzische profeet die naar de overtuiging van zijn volgelingen de manifestatie van God is. Het is de heiligste plek in de Baha'i-wereld. De Perzische edelman Baha'u'llah werd naar Akko verbannen, stond er jarenlang onder huisarrest en overleed hier in 1892.
Er zijn een aantal belangrijke synagogen in Akko. In de oude stad bevindt zich de Ramchal-synagoge, die uit de 16e eeuw dateert. Deze synagoge is genoemd naar rabbijn Moses Chaim Luzzatto, een beroemd mysticus, kabbalist en filosoof. Luzzatto kwam oorspronkelijk uit Padua in Italië en vestigde zich in Amsterdam in 1735, waar zijn gedichten en geschriften werden gepubliceerd. Toen deze mysticus profetische visioenen kreeg, werd hij gevaarlijk gevonden en werd door de Amsterdamse rabbijnen in de ban gedaan. In 1743 vertrok hij naar het Heilige Land. Volgens de overlevering heeft hij deze antieke Torarol zelf geschreven. De Or Torah-synagoge in Akko, ook wel de Tunesische synagoge genoemd, is van recenter datum. Het is een bijzonder bouwwerk. Ontelbare mozaïeken versieren het exterieur en het interieur van het gebouw. Ze vertellen de geschiedenis van het Bijbelse Israël. Een groot aantal kunstenaars werkte jarenlang aan dit bijzondere godshuis. De bruidegom op het witte paard heeft zijn bruid opgehaald en ze is het stralende middelpunt van het feest dat plaatsvindt bij de oude stadsmuur van Akko. Het feest zal tot in de late uurtjes duren. Het weerspiegelt de bijzondere charme die de oude stad Akko uitstraalt. Akko was een belangrijk bolwerk van de kruisvaarders. Zij lieten niet alleen in deze havenplaats, maar ook op vele andere plekken in Israël hun onuitwisbare sporen achter. Talloze indrukwekkende vestingen in het noorden van het land, strategisch gelegen in de bergen en op de heuvels, getuigen van hun verblijf in het Heilige Land dat 200 jaar zou duren. De forten Montfort, Nimrod en Belvoir lijken nog altijd onneembare vestingen. De kruisvaarders namen in 1099 op bloedige wijze Jeruzalem in en stichtten het Latijnse Koninkrijk. Zij kwamen om de christelijke heilige plaatsen te bevrijden van de moslimoverheersing. De kruisvaarder Richard Leeuwenhard, die koning van Engeland was, heerste over Akko. Hij vocht een bloedige strijd, maar moest uiteindelijk zijn meerdere erkennen in Saladin, de islamitische vorst uit Egypte, die een einde maakte aan de kruisvaardersoverheersing. De overgebleven vestingen werden door de Mamelukken uit Egypte veroverd.
Niet ver van het kruisvaardersfort Belvoir in de Jordaanvallei bevindt zich aan de zuidpunt van Kinneret, het meer van Tiberias, de oudste kiboets, gesticht in 1910. Joden uit Oost-Europa op de vlucht voor het antisemitisme keerden hier na 2000 jaar ballingschap terug in het land Israël. De kiboets, een vorm van communeleven, was een methode om met elkaar het lang verwaarloosde land weer op te bouwen. My parents came from Poland to the Ghana in 1936. I was born here in 1940 and lived all my life in the kibbutz in the Ghana and doing all the duties in the Ghana from agriculture, industry and so on. And had been two times secretary of the kibbutz and had been in all the committees of the kibbutz at that time. In the court itself was all the cow shells, all the cornfields and so on, and they tried to make it sometimes it looked like in Europe at that time because the architects came from Europe, and it looked like in Europe, and it was a court, it can defend themselves. Het kibbutzleven was populair, ook bij veel buitenlanders die hier kwamen werken. Tegenwoordig is het collectieve leven in de kibbutz sterk verminderd. Het zijn nu voornamelijk gewone dorpen. Het meer van Tiberias getuigt van vele historische en religieuze hoogtepunten uit de geschiedenis van het Bijbelse land en van de antieke oudheid. De stad Tiberias is genoemd naar de Romeinse keizer Tiberius en werd in het jaar 20 van onze jaartelling gesticht door de zoon van koning Herodes. Het werd de hoofdstad van Galilea. De Grieken, de Hasmoneërs en de Romeinen stichten bloeiende steden en nederzettingen rondom het meer. De historicus Flavius Josephus was zo onder de indruk van het gebied dat hij deze magische plek als de ideale natuur omschreef. De synagoge van Kwarnachum, Capernaum in het Latijn, is zo'n hoogtepunt, gelegen aan de rand van het meer. Dit indrukwekkende godshuis uit de Byzantijnse tijd is een van de oudste synagogen in Israël. Het dateert uit de 2e eeuw na de gewone jaartelling. Volgens de overlevering predikte Jezus eerder in de tijd op deze plek.
Het meer van Tiberias wordt vanuit het noorden naar het zuiden doorkruist door de rivier de Jordaan. De rivier kronkelt vanuit het Hermongebergte via de Jordaanvallei tot aan de Dode Zee. De Jordaan wordt vaak genoemd in de Bijbel, in zowel het Oude als het Nieuwe Testament. In het Nieuwe Testament wordt beschreven dat Jezus in deze rivier werd gedoopt door Johannes de Doper. Jezus zou vanuit Galilea gekomen zijn en de doop zou plaatsgevonden hebben in dit deel van de rivier, vlakbij het meer van Tiberias. Net als Akko in het noorden van Israël is Jaffa, gelegen aan de Middellandse Zee, niet ver van Tel Aviv, een belangrijke havenplaats in de historie van Israël. Deze natuurlijke haven is al in gebruik vanaf de bronstijd en is misschien wel de oudste haven ter wereld. Yaffo is mentioned in the Bible, Old and New Testament, as one of the most ancient port cities in the world. Later on, when pilgrimage will start, Yaffo will become the gateway to Jerusalem, the gateway to the Holy Land. De naam zou afkomstig zijn van het Hebreeuwse woord Jaffa, wat mooi betekent. En dat is Jaffa. Ook hier een lange geschiedenis die terugvoert naar Bijbelse tijden, het oude Egypte, de Griekse en Romeinse tijd, tot aan Alexander de Grote en Napoleon. Since very ancient days, Yaffo was constantly conquered, and 1799 it will be conquered by Napoleon following his Egypt campaign. 1831 Muhammad Ali and his stepson Ibrahim Pasha will come from Egypt and occupy the area. Eventually the population will grow, Muslims, Christians and Jews, and around 1887 the Jews will move out to Neve Tzedek, the neighborhood that is right behind me. שנים כולם חוזרים, עוטפים אחרי השמש, שבויים בתוך מעגלים, כולם מסובכים, אז מה את עוד חולמת? שנים הם מסתירים, שנים כולם יודעים, אבן מתהפכת, בלילות ובימים, כולם כבר מדברים,
למה את עוד נשארת? עדיף לרוץ לאש, לדרוש לא לבקש. ממה את מפחדת? אין מה לחשוב כשהוא אומר הזמן יפה יותר, הביא את היום. In 1887 gebouwd als buitenwijk van Jaffa is Neve Tzedek nu de oudste buurt van het moderne Tel Aviv. שנים לא מקשיבים, שומרים הכל בבטן, זה מצטבר וזה גובר, וזה בסוף גומר. על מה את מדברת? עדיף לרוץ לאש. Het was lange tijd een wijk voor bohemiens en kunstenaars en het raakte in verval. Nu is het een van de mooiste en meest gewilde plekken van Tel Aviv. יוצא שאת תמיד שותקת, אבל בפנים זה בוער ונשרף הכל. כל המילים שנעלמו, תמצאי אותן בחלומות של אחרים. Maar Tel Aviv is veel meer dan alleen Neve Tzedek. De stad werd 100 jaar geleden gesticht door 60 families op een zandduin vlak bij de kust en groeide uit tot de eerste moderne Joodse stad van Israël. De snelle groei van de stad vond plaats in de jaren 20 en 30 van de vorige eeuw. Mede onder invloed van Duits-Joodse architecten op de vlucht voor het naziregime zijn de meeste gebouwen ontworpen in Bauhaus-stijl. Geïnspireerd door beroemde bouwmeesters zoals Le Corbusier, Walter Gropius en Erich Mendelssohn, maakte Tel Aviv nu tot een waar openluchtmuseum van modernistische architectuur. Tel Aviv betekent lenteheuvel. Het is een Bijbelse uitdrukking. Wat begon met 60 families op een zandduin, groeide in 100 jaar uit tot een metropool. Deze eerste moderne Joodse stad van Israël markeert een nieuwe periode in de geschiedenis van het oude Israël.